Om een duurzame toekomst waar te maken, moeten we onze CO2-uitstoot drastisch verlagen. Het is een van de doelstellingen van de energietransitie. In de bouwsector zijn innovatieve maatregelen nodig om de sector CO2-neutraal te kunnen maken. CO2 afvangen, omzetten en gebruiken zijn heel belangrijk om die ambitie waar te maken. En een technologie die zeker zijn steentje hiertoe kan bijdragen is minerale carbonatatie. Het is een technologie waar CO2 als binder wordt gebruikt voor de aanmaak van nieuwe bouwmaterialen. En Vito heeft samen met het Vlaamse bedrijf Orbix de technologie ontwikkeld en ze wordt nu geïmplementeerd bij het bedrijf Van der Zande voor de aanmaak van de nieuwe generatie bouwmaterialen. Het familiebedrijf Van der Zande is een van de grootste baksteenproducenten in Europa. Het hecht groot belang aan duurzaamheid. Van der Zande is een steenfabrikant die verschillende fabrieken heeft in België, in Nederland en in Duitsland. Wij maken in de eerste plaats gevelstenen en ook een groot aandeel straatstenen. Voor Van der Zande is duurzaamheid heel belangrijk. Omdat wil je als bedrijf de volgende generatie overleven, dan moet je gaan voor een duurzame manier van produceren. Vandaar dat we de grenzen verleggen, innovatief bezig zijn. Van hoe kan je stenen, hoe kan je gevelstenen, hoe kan je straatstenen maken zonder dat er CO2 wordt uitgestoten. Een van de oplossingen is het proces van carbonatatie, waar je stenen hard maakt door opname van CO2. Minerale carbonisatie is een proces waarbij gasvormig CO2 reageert met mineralen en zo neerslaat als een vaste stof, zogenaamde carbonaten. Dat is een natuurlijk proces dat we kennen van de kalkneerslag in een waterkoker of in onze badkamer. Het is een natuurlijk proces en het grote voordeel daarvan is dat we eigenlijk niet veel extra energie nodig hebben. En Vito onderzoekt samen met bedrijven hoe we het proces, maar ook de carbonaten nuttig kunnen gebruiken. Denk als binder in een innovatief, maar ook duurzaam bouwmateriaal. Op deze manier kan CO2 dus nuttig worden gebruikt in de aanmaak van bouwmaterialen, waardoor meerdere problemen tegelijk worden aangepakt. Maar er is nog verdere innovatie nodig om dit op grote schaal te kunnen toepassen. CO2 is in de air, maar we moeten het in geconcentreerde vorm hebben. En daarom ontwikkelen we onder andere met Vito technieken om erin te slagen uit industriële processen, zoals onze eigen rookgassen, om daaruit die CO2 te capteren. Een van de grote uitdagingen bij minerale carbonatatie is, hoe raak het ook mag klinken, de beschikbaarheid van CO2. Vandaag de dag zijn er nog heel weinig bedrijven die al effectief CO2 afvangen. Dit komt omdat de commercieel beschikbare processen eigenlijk nog niet op punt staan. Wij als Vito werken daarom aan de nieuwe generatie CO2-capture-technologieën die gebruik maakt van gestructureerde sorbentmaterialen. Sorbentmaterialen kan je vergelijken met een soort van harde spons die als het ware de CO2 opslorpt uit de lucht. En in vergelijking met de traditionele of commerciële processen maken wij gebruik van vaste materialen in de plaats van vloeistoffen. Zo kunnen we tot 30% van de energie reduceren. En we zijn ervan overtuigd dat op die manier heel wat bedrijven, of de kleinere bedrijven, op een efficiëntere manier CO2 kunnen gaan afvangen, die dan gebruikt kan worden voor andere minerale carbonatatie. Carbon capture is een beloftevolle toepassing die in diverse sectoren kan leiden tot een duurzamere economie. Jaarlijks gaat er ongeveer 35 gigaton aan CO2 de lucht in. Een deel daarvan kan de natuur bufferen, maar ongeveer 17 gigaton blijft jaarlijks in de lucht hangen als broeikasgas. Het reduceren van die CO2-emissies is natuurlijk stap 1. Als we eigenlijk nog een duurzame toekomst willen creëren. Maar nog beter, zeker vanuit een kringloopdenken, is die CO2 efficiënt af te vangen en als waardevolle grondstof te gaan gebruiken in een industrieel proces, zoals de bouw of eventueel zelfs de chemische industrie.